ons hieruit helpen? Ja, ik heb het. Zo moeilijk gewoon, jongens. Niks op. Allee jongen, je hebt die grote deur toch al open gekregen? Ja, ja. Hier is er weer. Spijt me. Ja, had ik dat geweten, dan hadden we niet door dat gat gesprongen boven in het dak, hè, want ja, nu zitten we hier. Dag mensen, we zijn hier toegekomen bij papier maché. Of papier maché, gelijk of dat je het wilt noemen. Een oude papierfabriek. Ja, ik heb het gezien. De waslijpje doe ik wel af, als je die gewoon afsluit overal. Dat is een gevaarlijkste. Het is een gevaarlijke overstap daar, maat. Dat is hoger dan dat je denkt, er zit er niet uit, maar dat is hoog. What's to see here? Ik vrees dat we hier een lichtje nodig hebben. Trap omhoog en een deur. Eerst eens zien wat dat hier te zien is. Het is hier allemaal dichtgemetst, hier is iets, ja. Hier is iets dat ze weggestoken hebben. Ongelooflijk, de buitenkant hebben ze hier weggestoken. Ik pijs dat we al zitten op het stuk waar dat je niet binnen mag. Die trap er eens op gaan. Kunnen we misschien naar het andere stuk door die tunnel? Nee. Probleem. Ja, probleem. Nee, dat is niet. Wat is het gewoon een beestje? Kijk, het is ja. Als de moeite is, kom ik mee. Ik denk dat er wel maar restjes zijn, maar dat je het zien vanaf hier. Maar hier is een tunnel. Die tunnel is nooit niet opnieuw zullen. Jawel, jawel. We hebben er juist onder geloof. Ja. Maar dat was nog daar, hè? Ja. Dan moet je dat kijken. Ja? Aha, een trap omhoog. Oh, kijk deze aan. Er zit toch geld in, joh.
een kluis? Ja, maar ja. Dat is een kluis, maar. Zo'n deur. En waarom gaat hij niet meer verder open? Nou, dat weet ik ook niet. Ah, wat zit hierin? Dat dat foto is dan. Ah nee, dat is alleen de buitendeur die open is. Dat is hier met nog een deur erachter. Hier is die strak en hier zo. Ha! Shit. Wat? Oh joh! Is die open? Wow. Wat? Dat moet je niet weten. Wat? Dat is een halve kamer. En hier is uw draaiklak naar boven. What the fuck, man. Dat hij niet in het slot valt of zo, man. Shit jong, wat een deur. Hoe vet is dat? Hierboven staat gewoon een stoel en nog wat kastjes. Vet is dat allemaal aan? Deze is wat. Ja. Nou, kom hier voor nergens. Hierboven is een kastje. Oh joh. Dat is echt vet. Dit kan wel wat. Ja, dan doe je ook niet. Klik, klik. Dat zitten we niet. Hier, Ja, groot venster. kan je ons hieruit helpen? Ja, ik heb het. Dat is wel moeilijk gewoon, jongens. Ik zoek Allee jong, je hebt die grote deur toch al open gekregen? Ja, ja. Hier zijn we weer. Spijt me. Ja, had ik dat geweten, dan hadden we niet door dat gat gesprongen boven in het dak, hè, want ja, dan zitten we hier. Kijk ja, de prikkelleidingen. Ja, Wat is er boven te zien daar? Ik weet het niet. Dat is gewoon een stoel en dan zo van die kastjes. Nog van die kast. Ja. Hoppa, nog eens kijken. Ja, ja, ik heb het gevoel dat we dichter bij die... Daar is een deurgang. Hier is een trappenhal, hè, volledig uit de marmer met loodraam en al. En die is nog volledig intact, maar ik weet niet waar. stak. Oh ja. Ha. Bingo, ja, zeer goed. Nou, hier is mij. Check die hal, jongen. Helemaal uit de marmer gemaakt. Schoon glasraam erin. Schone plafondafwerking. Oh, bekende Joni op de vloer. Jongen, jongen. En zo hard getrashed. Echt hè? Al 3 uur gestaan. Wat? Ach. Dus goed.
je vratljivo maar. Moeten we dat doen, hè? Trekt er alleszins naar een duivenkot. Ja, wil je nog verder gewoon of wat? Ja, secondje, we zijn er direct. Die komen. Zal ik daar hier proosten? Oh.